was op het einde van maart. Het gras in de wei was nog koud en kil. De vogels die waren nog stil. Ja, de vogels die waren nog stil. Hij vroeg om wat water en lachte me toe als een prins. En vroeg me de weg naar het zuiden en ik zei daar ginds. Het gras leek nog groener dan ooit. Het ijs in de sloot net ontdooid. Hij keek me toen aan en vroeg me opeens om mee naar het zuiden te gaan.